Ja, dit is de poster van Nijweek is ik er voor maar even bij. De 16e. Er is een bijzonder festival in Broeksterwoord. Nou ja, in mei lezen Rockabilly. En net zomaar, maar een paar hele fantastische bands zullen dan in het theatertuin daar optreden. Ik meen het zit, maar het draait een beetje om de familie van der Walde hè, in Broeksterwoord. En ik ga 12 van de familie hier op de bank te zitten. Zaken, Jelke, mooi om te binnen trouwens. Dank je. Waar bedenkt zij iets trouwens? Waar begint hij mij? Onder een koffietafel? Nou, het is al een lang idee van u zal even een beetje van Tiffany en mij. En, Dat is die vrouw, hè? Ja. En Ekke van der Wal, hè? Ja, dat is een Van der Wal. Ja, ik net, hè? Ja, dat is ongetrouwd, hè? Ja. Nee, dat betekent niet de familie horen. Ja. Nee, dus het weer voor u altijd... we gaan altijd al naar Rockabilly feestjes staan en het leek u zelf heel erg leuk om, in de theatertuin in Broeksterwoord om zoiets te organiseren. Ja. Van het in komt het oor. En toen ging het, wanneer ben we begonnen? Ja, wijs maai. En toen kwamen we een beetje in de sneltrein. Toen moesten nog wat bands regelen worden. En wat stands en wat kappers en spul. Ja, en toen ben we tot dit kwam. Ja. Is Squanheid een beetje Rockabilly fan of net? Ja, ik maat wel, hè. Zullen we hier krijgen, juist gaan we naar de Stones was, nou ja, dan staat dit wel een beetje in het kaart vanzelf. Maar ik wil eerlijk zeggen, nee, maar ik vind Rockabilly muziek vind ik wel geweldig. En ik ben ervan overtuigd hoe we het daarop zetten, mijn wander, en wat voor uitstraling dat aan zijn Hansel, dat het een prachtige dag wordt in. Ja, je mag een theatertuin schets even wat dat precies inhoort bij hem. Nou, uw theatertuin die is ongeveer 4 uur hier hoor, 4 uur. Daarvoor weer gewoon Jesveld, heel naar vlak. Daar hebben we een heel mooi, prachtig mooi park van maken, heel bebouwd. Er staan gebouwen op, er is een hele tribune bij. Wie maakt je theatervoorstellingen, wie maakt je muziek doen, wie kan brulloffen houden en wie werken in principe alleen nog met vrijwilligers. En we gaan een stichting opzetten, en de stichting die regelt alles, die organiseert alles. We gaan bestuur van 5 mensen en daaromheen hebben we een groep van 20 vrijwilligers waar we uit putten kennen om u te helpen. Ja. Wat een geweldig initiatief. Ja, mooi hè? Ja, en mooi voor Dwarpek, denk ik. Voor het dorp goed, ja zeker. Het dorp kan er van alle kanten van mij genieten, maar net al in het dorp, de hele omgeving. Hè? Ja. En, want we gaan net alleen de vrijwilligers uit Broeksterwoord, maar ik weet Dokkum en Drachten en je komt overal bij. Je bieden haar zelf onze speeltjes af. Oh, dat was hartstikke mooi. Nou, doe je echt niet wel dat het moeilijk is om vrijwilligers te vinden. Hè? Na die coronatijd en moeilijk, meestal houden dingen betacht. Maar tot nooddag kunnen we... mooi voor het vrijwilligers en daar ben we heel wees mee. Nou ja, en een mooi festival organiseren. Het gaat even door, maar daar is dan eindelijk dat Rockabilly idee. Waarom, Ron, kwam het in een stroomversnelling? Nou, we hadden van de hier, eigenlijk alles mochten we een beetje. Dus ja, toen hadden we wel wat punten op de agenda staan. Nou ja, dat ene keer naar trouw en toen weer er dus een plakje oer. Ja. Nou ja, en zo ben we dus op de datum. En dan moesten we naar baak. Ja, en dan moesten we heel wat regelen al hier. Ja, straks zijn de bands die het spelen, maar je had er van alles omheen. Hè? Ja, we hadden eten erbij, standjes staan erop, we hadden een bannenhoeken. Ja, daar kunnen bij een boatje en noem het allemaal maar op. We hadden zoekerspennen, we hadden poffertjes. Ja, daar kist het zich net bedenken. Springkassen. Springkassen hebben we nog. Dus echt voor iedereen, gewoon van jong tot oud, is het gewoon een... hele mooie duim wat het wordt. Nou, een hele lange duim, want het is net van 4 uur tot 12 s'nachts. Nee, het is van 12 tot 12. Van 12 tot zelfs, nog langer zelfs. Ja, dat wordt een lange ruk. Wordt het. Waar speel je er al, ja? Nou, we hadden... Mag ik even spreken, ja? Dat mij. We hadden Junior Marvel en his Texas High Flyers. Dat is een band die komen uit Zuidenwijk. En we hadden dan nog wat DJ's en we hadden Tiffany and the Rhythm Boys. Nou ja, daar speelt... in van de organisatie in. Dat weet je wel. Alweer familie, hè? Alweer familie, ja. De Western Stringbirds. Nou, die man die komen uit Zuiden, een beetje Amsterdam bij. En dan hebben we Ray Allen en his band. Dat is een Duitse band. Dus we gaan ook internationaal. Ja. En we hadden, een beetje als klapper hebben we John Lewis. Ja, en dat is een man uit Wales. Nou, en dat is een energieke persoon. Ja, fenomeen. Ja, dat vinden we zelf voor. Dus we hopen dat horen mensen dat ik mooi vind natuurlijk. Ja, er binnen nam natuurlijk een beetje dat circuit. Die ken je met goed? Of is het weer het bot ziekje om dit soort namen toch naar Broeksterwoord te hellen? Nou, we hadden, zoals John Lewis, hadden we eigenlijk altijd wel een beetje in de achterhalf. Maar ja, die moet wel even je heen komen dan. Ja. Nou ja, we hadden contact met hem zacht. En we hadden nog net echt een datum voor het festival. En toen, 16 juli hadden we een beetje in de holle. En dat het nou wel of net trok en zo, dat moest nog een beetje blikken. Maar ja, toen hier John Lewis de ticket al boekt. Oké. Dus het moest. Dan beetje nog de druk op het dus dat moest al hier wel even gebeuren. Ja. Nou ja, we zeiden een oorzaam privéfeestje. Ja.
Maar ja, dus, Dat wordt wel een heel duur feestje dan. Ja, Maar dan ik snap al. wel, liefhebber Ja. binnen. Maar je kent nou mooi onder de noemer van het festival. Er waren prachtige posterrek trouwens, vind ik. Ja. Ziet er heel mooi uit. Het wordt een mooi feestje. Nog wat mooi waar, maar dat kunnen we regelen toch? Ik ga contacten. Goed zo. dat regelen we. En nooit bijleggen. We gaan een lijntje. Hè? Ja. Nee, maar stel, het is meer waar. We hebben ongeveer 400 kantenmeter hebben we echt oerdekt. Dus we kennen mijn hulpprogrammeesken eventueel, het is net een hobby, Nee. maar eventueel kan ik binnen en droeg en we gaan een hele grote stretstand hebben gebouwd. Daar zit ik een podium onder en dan kunnen we heel het zwitsen, maar het gaat altijd door. Ja. Even de zakelijke kant, wat kost het? En in de vakverkeer wel los? De vakverkeer is los, die rent heel goed. Waar moet je dan wezen? De stichting Theatertuin Broeksterwoord, dacht ik dan. Hè? Ja. Dat kan al hier online, hè? Ja, denk het ik? kunt online bestellen. Maar gewoon theatertuin Theatertuin Broeksterwoord, oké. Maar in de vakverkeer kost je ze 22,50 en onder een kassa kost je ze €25. En daar had je een fantastische dag voor. Daar en Ja. nog lekker eten. Je kan iedereen meenemen, Ja. inclusief de band. Ja. Ja, En, het is dat tolweer is het vergees. ja. Ja, we hebben nog een soort bandvoorstelling houden daarbij, een soort kids area hebben we ook nog. En we proberen ook de band te vermijden. Daar studeren 2 jongens, ben daar een theaterstukje voor iemand instuderen. En dat wordt dan even spelen, een speciaal stukje voor hun. En dat is voor de band ook weer prachtig. Zet het in de agenda. 6 juli, het Rockabilly Festijn, zal ik het haast wel nemen, in Broeksterwoord. Zoek heen op online, tenminste naar de site om online wat kaarten te bestellen. En ik wens je een prachtige dag. Ja, dankjewel. Mooi dat we hier bij zijn mochten. Succes. Dank je.